Goedemiddag gemeente. Hartelijk welkom in deze dienst. En een speciaal welkom aan de familieleden van hen die wij vandaag gedenken. Bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Tine Glazema-Doornspleet. Zij is opgenomen geweest in het ziekenhuis. De collecten zijn bij de uitgang. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en met name voor het Thomashuis. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Lector is Teun Bontekoe, organist is Jan Mulder en voorganger is dominee Tietje Hipma. Ons intochtlied is Psalm 23b, de versen 1, 2 en 3. En we zingen dat indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Laten wij nu stil worden en ons hart keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat jullie hier vanmiddag gekomen zijn, familieleden, gemeenteleden. Een hartelijk welkom ook aan de mensen die thuis met ons verbonden zijn. Ook familieleden en gemeenteleden. Ja, alles gaat weer anders dan anders deze dagen. Vanmorgen hebben we een dienst zonder kerkgangers gehad met Omroep Friesland. Nu kunnen jullie hier gelukkig zijn, maar zijn er ook nog weer mensen met ons verbonden thuis. En zo met elkaar mogen we voelen dat we in Gods ruimte zijn. Dat God bij ons en in ons wil zijn. Alle dagen van ons leven
En juist ook als we op die grens staan, dat grote geheim van leven en sterven, het mens zijn hier op aarde en het mens zijn voor God. Het thema vandaag is God is liefde. En dat staat op dat bord daarachter in de kerk. Toen deze kerk is afgebrand in 1836, hebben ze hem nieuw gebouwd. En toen die in 1937 werd ingewijd, toen ging het over die woorden. God is liefde. Nou, en dat is zo mooi, want dat is iets waar we alle dagen bij stil kunnen staan. Een grote rijkdom. God is liefde. Iets over deze dienst waar we aan moeten denken. We kunnen helaas niet allemaal een lichtje aansteken vanmiddag. Maar er staan wel achter in de kerk een doos, een mand met lichtjes. En jullie mogen straks allemaal een lichtje mee naar huis nemen. En ook een papiertje wat erbij ligt, wat we ook gisteravond hebben gebruikt. Om thuis een licht van gedachtenis aan te steken. De familieleden zullen wel straks hier een kaars komen aansteken voor de mensen die we gedenken. Jullie mogen daarbij een mondkapje op doen, maar dat hoeft niet als je even hierheen loopt. En straks als jullie na de dienst weer gaan, dan mogen jullie ook een kaars en een roos meenemen. Want jullie mogen ook een roos hier neerzetten. En die mogen jullie mee naar huis nemen. We hadden ook aangekondigd dat we na afloop zouden koffie drinken en nog even napraten. Maar helaas zou dat ook niet gaan vandaag. Het is niet anders. Maar goed dat we hier samen kunnen zijn voor deze gedachtenis. Zullen we samen bidden? Dank u wel, God, dat u ons hier bijeenbrengt voor uw aangezicht. Dat wij ons mogen openen voor uw licht en voor uw liefde. En voor uw stem die tot ons wil spreken. Wij danken u dat wij ons hele leven in uw handen mogen leggen. En mogen weten dat wij altijd geborgen zijn in uw handen. En wij bidden om uw Heilige Geest. Dat wij open mogen zijn om uw licht, uw liefde, uw woord te ontvangen. En dat wij zo mogen uitgroeien, mogen worden wie wij zijn. Geliefde kinderen van u. Wees zo met ons in dit moment en alle dagen van ons leven. Wees met de mensen om ons heen, allen die ons lief zijn. En deze wijde wereld met uw Heilige Geest. Amen. Wij willen nu luisteren naar een schriftlezing, 1 Korinther 13 in een bewerking van Karen Eijkman. Had ik de liefde niet. Al kon ik nog zozeer in prachtige preken mijn reden afsteken en wist de wijze woorden op ieder gebied, maar had de liefde niet, dan was het toch meer wat trompettergekletter, gezwets en geschetter. Had ik de liefde niet. Al blies ik trompet hoog van de toren, al zong ik in koren de sterren van de hemel het hoogste lied,
Maar had de liefde niet, dan klonk het toch niet, dan klonk het toch net als toeters en bellen. Ik had niets te vertellen, had ik de liefde niet. Zonder liefde ben ik nergens. Zonder jullie stel ik niets voor. Had ik jullie er niet bij me, dan ging ik er onderdoor. Want liefde is echt en liefde is aardig, is open, oprecht en eerlijk, rechtvaardig. Het is liefde die ziet hoe opnieuw te beginnen, die ieder verdriet, ook de dood, kan overwinnen. Wij zingen nu met elkaar Psalm 139, vers 1 en 2. Lieve mensen, gemeente van onze Heer Jezus Christus. Afgelopen jaar, toen hebben ook die woorden uit 1 Korinthe 13 geklonken bij een afscheid. Over de liefde, geloof, vertrouwen, hoop en liefde. En het meeste daarvan is de liefde, zegt de apostel Paulus. En toen hebben we erbij stilgestaan dat die liefde een rode draad vormt door ons leven. En dat die liefde ons meeneemt en dat we daar houvast bij vinden. En vanmorgen heb ik bij die liefde een klein verhaal verteld over een zoutman. Een zoutman die bij het strand kwam en hij was helemaal van zout. En het water, de golven vroegen hem, wie ben jij? En hij zei, ik ben de zoutman. En het water zei, kom dichterbij. En die zoutman die ging voetje voor voetje het water in. En hij loste op. En hij vroeg aan het water, wie ben jij?
het water zei, kom nog dichterbij. Tot die zoutman helemaal was opgelost. En toen klonk opnieuw die vraag, wie ben jij? En toen klonk er uit het water een juichend, ik ben de oceaan. En met dat verhaal hebben we toen gesproken over de liefde. Over God als de oceaan van liefde. Waar een mens zich helemaal in opgenomen mag weten. Dat die liefde door ons heen stroomt. En dat wij als een zoutman, als een zoutvrouw, als een zoutkind deze wereld in mogen gaan. Met die liefde van God. Helemaal vol daarvan. De liefde als een rode draad. Als de essentie van ons bestaan. En we hebben net gehoord, en zo staat het ook in 1 Korinthe 13. Die liefde is echt. En die liefde is aardig. Open, oprecht en eerlijk, rechtvaardig. Liefde die altijd een nieuw begin vindt. Liefde die zelfs de dood overwint. En dat is heel kostbaar op deze dag dat wij denken aan de mensen die zijn overleden. Dat die liefde ons verbindt in leven en in sterven. Over alle grenzen heen. En daar wil ik nog iets meer over zeggen vanmiddag. Ik was een maand geleden ongeveer met een groep mensen in een klooster een weekend. En daar spraken wij over hoe wij de werking van God in ons leven ontdekken. En er was een vrouw en die vertelde dat zij toen ze jonger was, toen had ze een dochtertje van een jaar of 10. En dat dochtertje is overleden. En dat was een heel groot verdriet in haar bestaan. En toen dat een maand of 2 daarvoor gebeurd was, toen ging zij ook een week naar een klooster. Dat was al lang afgesproken. Een week in de stilte. Om te bidden, om bij God te zijn. En dat was wel spannend om met dat grote verdriet die stilte in te gaan. Maar zij vertelde wat er toen gebeurde. Dat zij voelde dat dat grote verdriet ook een stuk liefde was in haar hart. Een stuk onvergankelijke liefde. Want dat staat ook al in 1 Korinthe 13. Die liefde is onvergankelijk. Die is duurzaam. Die houdt het uit in alles. En zo voelde zij die liefde voor haar kind. Onvergankelijk in haar hart. Als een stukje van eeuwigheid. Duurzaamheid. Onvergankelijke liefde. En ik vond het eigenlijk zo mooi wat zij vertelde. Want dat is mijn eigen stukje verhaal dan. Ik ben de jongste uit een gezin van 9 kinderen. En gaandeweg zijn er 3 broers van mij overleden. En toen een van die broers overleed, toen sprak ik met mijn schoonzus. En toen hadden we het erover van, eigenlijk in diezelfde woorden, dat je voelt, die liefde is er. En die liefde gaat binnen in je mee als een stukje, dat raak je niet kwijt. Dat is een stukje eeuwigheid. Het is verdriet, maar het is ook rijkdom. Iets wat met je meegaat. En zo mag het zijn, een stukje van die eeuwigheid in je. En zo had ik het over met mijn schoonzus, van
ja, totdat we zelf aan de beurt zijn. En dat wij zelf een stukje liefde, een stukje eeuwigheid worden. En toen ik dus van de week dat verhaal van die zoutman hoorde, toen dacht ik, wat geeft dat het eigenlijk mooi weer. Dat die zoutman een stukje wordt van die grote oceaan van Gods liefde. Het zijn allemaal maar beelden voor dat grote geheim van wie God is. De schepper van ons leven. Die ieder van ons gevormd heeft, bezig is te vormen. Die ons draagt als zijn kinderen. Ook over die geheimvolle grens van de dood heen. Dat is het vertrouwen waar wij van leven. Een heel kostbaar vertrouwen. Dat wij als mensenkinderen door God gevormd worden en gedragen worden. En dat wij niet de dood tegemoet gaan, maar dat wij God tegemoet gaan. Een volkomen leven in die liefde van God. En alles wat er nu gebroken is, alles waar we verdriet van hebben, waar we vragen over hebben, waar we misschien boos over zijn, wat we niet kunnen begrijpen. En alles wat er in de wereld gebeurt, zoveel dood en verderf dat gezaaid wordt. We mogen erop vertrouwen dat de liefde overwint. En dat het leven overwint. Dat is de essentie, dat zout van ons bestaan. En daar mogen we op vertrouwen. Dat dat blijft en dat dat opgenomen wordt in die eindeloze bron van God. Zo mogen wij onze geliefden gedenken. Die stukjes liefde en eeuwigheid in ons. En zo mogen wij ook ieder onze eigen weg gaan in het leven. Om die liefde mee te dragen. Om die liefde te delen met mensen om ons heen. Die liefde die echt is. En eerlijk. En behulpzaam. En rechtvaardig. Want jullie weten allemaal hoe deze wereld daarnaar snakt. Naar zulke liefde. Wat een geluk dat wij zo vanmiddag hier samen mogen zijn. In die ruimte van God. Dat we daar die kleine lichtjes van gedachtenis aan mogen steken. Als een teken van dat ene grote licht van God. Dat voor altijd schijnt voor ieder mensenkind. Amen. Wij gaan nu een lied zingen. Veilig in Jezus' armen.
Straks zullen wij 5 kaarsen aansteken. Tot gedachtenis van 5 mensen uit onze kring, uit jullie families. En wij denken aan hun leven, hun levensverhalen met alle licht en donker, met al het menselijke daarin. En zo heeft ook ieder van ons de eigen gedachtenis aan mensen die je meedraagt in je hart. Mensen hier in de kerk, mensen thuis. En dat alles mogen wij bij God brengen. En als inleiding op de gedachtenis willen wij samen bidden. Laten wij bidden. Eeuwige God, wij danken u voor allen die ons voorgingen. Op de wegen van uw licht. Voor wie ons leerde zingen van uw liefde. En vertelden van uw woord. Voor wie gebeden hebben in stilte. En geroepen hebben om gerechtigheid. Voor vurige getuigen, sterke strijders. En voor stille hoorders en zwijgende daders. Voor al de groten en de kleinen. Allen die er in ons leven waren. Uw kinderen. U kent hun namen. Wil ons bemoedigen door al die mensen voor ons uit. Om tot het einde toe uw weg te gaan. Om uw heil te zoeken en uw naam eer aan te doen. Om Jezus wil. Amen. Wij zingen nu Psalm 91a.
Wij steken hier de kaarsen aan. Een licht voor ieder die wij missen. Voor elke lege plaats in onze kring. Wij voelen hier de diepte aan van pijn, gebrokenheid en leegte. Van onherroepelijke verleden tijd. Nog dieper voelen wij de dank. Vertellen van de zegeningen. Gods hand draagt immers ieder mens een kind. Ontsteek dan nu die ene vlam van onvergankelijke liefde. Een levend teken van de eeuwigheid. Wij stekken Joet de keersen aan. Voor elke een die wij je missen. Om alle lege plakken in uw het. We vielen je de diepte aan. Van uw onwenniges en pine. Ontwaar uw naai weer. En nou neerweg komt. Nog dieper vielen we de tang. Vertellen elkaar de zegeningen. Gods hand draagt ons alle mensen aan. Stek nou dan aan die ene vlam van onvergankelijke leven. Een levend teken van de eeuwigheid. Straks zal ik de namen noemen van de mensen die we hier gedenken. En bij iedere naam zal ik ook een tekst lezen die klonk bij het afscheid. Als ik dat gelezen heb, dan roep ik de familieleden of een diaken die de kaars mag aansteken. En dan mag je ook een roos hier in de vaas zetten. En ondertussen speelt het orgel dan het lied wat jullie net hebben gehoord. Als alles duister is, ontsteek dan een lichtend vuur dat nooit meer dooft. Jullie mogen dat lied meezingen, je mag ook rustig luisteren. Op het eind zullen we 1 kaars aansteken voor alle mensen die wij meedragen in ons hart. En daarna klinkt nog 3 keer datzelfde lied. Zo willen wij dan nu de mensen gedenken uit onze kring. En ik noem de naam van Antje de Boer Winia, geboren op 13 februari 1926, overleden op 19 februari 2021. Veilig in Jezus' armen. Buurman Anne Anema zal de kaars aansteken.
Wij noemen de naam van Treintje Christina van Nienke Punter Span. Geboren op 14 juni 1957. Overleden op 16 maart 2021. De leefde die het nooit verlen. Alles kun je verneren. Alles leeuwt je. Alles hoopt je. Alles kun je dragen. De leefde die het nooit verlen. De beppensissers Thomas en Renate die zullen de keers ontstekken. Wij gedenken Fokke Feitsma, geboren op 6 juni 1935, overleden op 12 juli 2021. Heer, u kent mij. Otteline zal de kaars aansteken. Wij gedenken Sophia Plomp-Weijers, geboren 9 mei 1927, overleden op 24 juli 2021. Veilig in Jezus' arm, veilig aan Jezus' hart. Zoon Jan die zal de kaars aansteken. Wij bedenken Klaas Veenstra. Binnen op 2 oktober 1961 en verstoren op 3 september 2021. De Heere is mijn moeder. Broer Jaap zal keers ontstekken.
En we ontsteken hier een licht voor allen die wij meedragen in ons hart. Wij willen nu samen danken en bidden. Dank u wel, God, dat wij uw licht in ons midden mogen ontwaren. Uw licht in ons bestaan. Dank u wel dat wij uw liefde mogen ontvangen als een troost in ons leven. Dat wij voor altijd verbonden zijn in liefde met ieder mensenkind in ons hart. Wij danken u dat wij met elkaar mogen bestaan in uw ruimte. En zo gedenken wij elkaar hier. Zo denken wij aan al uw mensenkinderen in deze wereld. Wij danken u voor al het goede dat wij ontvangen. Alles wat is zoals het moet zijn. Alle geluk, alle vrede en alle liefde. En wij brengen ook bij u alles wat moeilijk is, alles wat gebroken is, alles wat ons verdriet doet, waar we zorg over hebben. Wij bidden voor mensen die ziek zijn, voor mensen die aan die grens staan. Wij bidden voor mensen die leven met gemis. Voor alle kinderen en grote mensen die geen veilige plek hebben. Voor alle mensen die vol onvrede leven en geen andere weg weten dan geweld. Wij bidden God om uw geest van liefde in deze wereld. Dat die mag doordringen in de harten van mensen. In onze harten. Dat wij uw weg mogen gaan. U tegemoet. Zo bidden wij en in de stilte willen wij zeggen wat een ander niet voor ons kan zeggen. En willen wij luisteren naar u.
Samen willen wij de woorden bidden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wij willen nu staande ons laatste lied zingen. Ga maar gerust. Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze viering. Fijn dat jullie hier waren. Fijn dat jullie thuis met ons verbonden waren. En dat wij zo in het licht van God mogen gaan. De families mogen straks de kaarsen, de rozen meenemen. De anderen, de families ook,
mogen jullie een lichtje mee naar huis nemen om daar nog aan te steken. En dan gaan wij met de zegen, met de goede woorden van God. Ieder op onze eigen weg. De genade van onze Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de gemeenschap van de Heilige Geest. Zij met jullie allen.